Het valt natuurlijk gelijk al de lichte ruimte op, maar ook de kindvriendelijkheid. We hebben hier bijvoorbeeld een badje. We hebben hier wat papa's die worden in detentie worden ze vader. Nou, hoe mooi is het als je hier je pasgeborene voor het eerst in badje kunt doen. Dat is echt iets waar we heel erg trots op zijn. Gekscherend zeggen we wel eens, dit zijn de enige tralies die hier nog zichtbaar mogen zijn. Een box, weet je, zodat je ook even het kindje rustig te slapen neer kunt leggen. En je kunnen de jitje vieren van je dochter, Liekers Martin die een had. Hij zit al 4 jaar hier achter de tralies voor een ernstig geweldsdelict. Hij mist zijn dochter. Hoe hecht is die band met die dochter? Sterk, gelukkig. Ja, ik bel haar 1 keer in de 2 weken. Ze komt hier, gelukkig nog. Gelukkig nog. Ja, want als het om je heen kijkt hier binnen, zijn er ook wel gedetineerden die bijna helemaal geen bezoek krijgen. Van hun kind niet. Want eigen schuld dikke bult, denk ik gewoon bij. Hoe dan ook, de gevolgen van detentie binnen grut voor alle belutsenen. De meeste gedetineerden worden vrij plotseling uit hun gezinssituatie weggetrokken. In het begin is vaak nog de hoop van het zal niet zo lang duren. Nou, in het geval van Martin hebben we natuurlijk allemaal gehoord dat het een langere periode betreft. Het hele gezin staat op losse schroeven. Ik bedoel, alles moet opnieuw een plekje krijgen. De moederrol verandert, het rol van het kind verandert. Schaamte speelt mee, schuldgevoelens, mogelijke pesterijen op school. Dat heeft een hele grote impact. Martins dochter is 10 jaar. Als ze op visite komt, vertelt ze hoe het thuis gaat en op squallen. Alle keren valt het aanskiën bij zwier. Ja, dat is even emotioneel. Van beide kanten. Ik hoor, mijn dochter die houdt haar altijd vrij sterk. Maar zodra ze buiten is, dan komen er traantjes. Heeft er dan iets als heid van verhip wat hebben die? Zeker, zeker. Ik heb er ook ontzettend veel spijt van. Wat er toen gebeurd is. Alleen de tralies van de Rutten tonen de hudde werkelijkheid. Verder hebben we bijna in de familiekamer net het idee dat ze in de baaiers binnen. Hier kunnen vaders even hun kind vasthouden, even knuffelen, even het lijfelijke contact, wat veel belangrijk is. En dat kan bijvoorbeeld in een bezoekzaal gewoon veel minder. Daar heb je toch met andere regels ook te maken. Martin moet nog 3 jaar zitten en hoopt dat de baan met zijn dochter sterk blijven zal. Hoe zocht u die toekomst als heid? Op dit moment heel lastig. Omdat ik heb niks te zeggen. Ik heb het gezag wel, maar voor de rest, nee. Jammer genoeg.